Maar hij heeft volgens mij een nummer dat heel veel Kenia wil weten en heel veel kunnen draaien misschien dadelijk. Het gaat met springende dieren te maken, maar ja, ik denk dat hij er wel meer over kan vertellen. Dames en heren, Leo Frins. Heb ze nog een nummer voor ons? Ja, daarom hoor ik bij jou volgende. Ja.